Ook in de laatste dagen van de crisis zitten er nog mensen in de studiezalen van Tresor. Maar er binnen nog wel een paar lege stoelen. Er binnen dagen west in 2015 dat het oors wie. Alroenier ben we wel een paar keer echt vol geweest, dus dat alle werkplekken bezet werden. Dus ja, als het de vlecht zacht aanneemt, dan moeten we zien hoe we dat opvangen kunnen. Maar voor het eerst is er wel genoeg rond. Maar of er in de toekomst echt nog genoeg rond is, blijft de vraag. Benamen Noord-Friesland weer universitair onderwijs krijgt. De universiteit komt hierin, dus wij verwachten nog wel wat meer. En daar hebben we dus verleden jaar al rekening mee houden. Toch een uitbreiding van de studiecel en studieplakken. Zodat er meer ruimte is voor studenten om hier onderzoek te doen, maar ook om te studeren. Voor de verste bezoekers had al die nieuwe drukte echt nog wel nadeel. Ja, het betekent wel wat onrustig. En als je onderzoek doet, dan is rest wel wichtig. En dit apparaat waar ik nou op achter zit, die zit ik net in een stille ruimte. Dus je kan je eigenlijk net weer rondbloeken in een stiltecel. Dus dat succes van die studiecel had ik zien nadeel. Ja, maar ja, je moet er een beetje tolerant wezen natuurlijk. Dat het beziekersaantal van Tresor Sabot in de lift zit is opmerkelijk. Bij orenarchieven rennen de beziekerscijfers juist waarom. Benam onthield dit meer archiefstukken ook wel online te vinden binnen. Dat geldt ook voor de collectie van Tresor, maar toch denken ze dat ook dat uiteindelijk zorgt voor meer echte beziekers. Wij bieden een heel soort op de digitaal vlak aan. Ik denk haast het meeste van alle archieven in het land. Maar ja, dat maakt het echt hongerig. Hoe meer ze erop zetten, hoe meer mensen weten willen. Dus dan komen ze hierheen om nog meer te zieken.